Richard, ik denk dat het eigenlijk wel een heerlijk weertje is om in te trainen. Ja, ik heb brandbijna. Ja. Hoe kijk je terug op afgelopen wedstrijd tegen NEC? Klote gevoel natuurlijk. Ik heb zelf natuurlijk twee kansen gemist met ze erin. Dan winnen we de pot, weet je. En ja, dan krijg je zo'n mislukt schot eigenlijk op goal in de 87 minuten en dan vliegt hij erin. Ja, dat is ontzettend zuur. Was persoonlijk voor jou wel een mooi moment, na lang blessure leed, mag je eigenlijk weer een keer starten in de basis? Ja, dat klopt. Blij mee. Ook blij met mijn goaltje, alleen ja, toch overeerst teleurstelling. Het is een lange weg geweest hè, voor jou. Ja, ja dan duurt 4 maandjes in één keer heel lang, ja. Ja, absoluut. Is het dan moeilijk om daarmee om te gaan? Binnen te trainen, dan zie je jongens buiten staan. Nou ja, het is wat het is en dat moet je accepteren. En, dan ga je er gewoon vol voor elke dag ja, zo snel mogelijk weer het veld op dat je dat kan. Ja, het is natuurlijk niet lekker als jij binnen zit in conditie te werken en je ziet de rest allemaal buiten voetballen. Vrijdag staat natuurlijk weer de wedstrijd FC Twente op het programma. Wat verwacht je van die wedstrijd? Ik verwacht 3 punten. Hun zet heel hoog druk en met veel intensiteit. Dan moeten wij onderuit spelen, maar ook weer niet naïef zijn. En vanuit daar ja, goaltjes maken. Denk jij wel een speler bent die het fijn vindt als er weer publiek op de tribune zitten? We vrijen natuurlijk carnavalswedstrijd, dan moet je denk ik extra naar uitkijken als Brabander. Nou ja, in principe carnavalswedstrijd, dat maakt me niet zoveel uit, maar ik heb er wel zin in dat er weer publiek is. En ik hoop dat ze echt als 12 man achter ons gaan staan, want we hebben het nodig. En ja, ik denk volk als met z'n allen voor de 3 punten. Ik denk dat elke wedstrijd belangrijk is, maar thuis tegen Twente, ja, met het publiek erachter, het zal een mooie wedstrijd worden denk ik. En, uiteindelijk, wat ik zeg, nou herhaal ik mezelf, moeten we voor de 3 punten gaan en daarna kunnen we pas denken aan carnavallen. We zijn natuurlijk in een goede flow in januari, daarna is wat minder gegaan. Kan je dat verklaren, waar dat aan ligt? Ja, dat is lastig denk ik om te verklaren. Je hebt natuurlijk een paar lastige wedstrijden gehad. Maar goed, dan moeten wel alle kopjes dezelfde kant blijven staan en dan komen de punten vanzelf weer. En, ja, vorige week dan 1 puntje en dan zullen we zien wat vrijdag brengt.